Wat nou als ik jou kill? Dan ben je al je items kwijt. Die telt niet. Hey guys, masters! Leuk dat jullie kijken naar deze nieuwe Fortnite Bingo video. Vandaag heb ik een hele speciale gast. Oftewel, de enige echte man die al een miljoen abonnees heeft. Ja, doe nou niet zo. Oh, sorry. Waar land jij trouwens? Ja, ik ga naar Junk. Oh, ja, hier wordt het gesplit. Je hebt goed gekozen, laat ik het zo zeggen. Ik mag echt een knijterstuk vliegen. Ja, ik ben benieuwd of het positief zal uitpakken. Want ik heb een bingo kaart gekregen met aparte kaarten. Vind je? Of met aparte items. Ja, en blauwe revolver kom je niet zo vaak tegen. Nee, maar ja, het is wel een mooi item. Dat wordt echt... Dit wordt kistjes hunten, Don. Dat wordt het zeker. Dus eenmaal als je een goed kistje hebt, dan kan je binnen zijn. Ik heb wel in ieder geval 1 launchpad van de 10, dus daar ben ik nu al blij mee. Moet je wachten tot je lama's tegenkomt, dan heb je genoeg launchpads. Ja, ik kwam er al gelukkig 1 tegen, dus... Oh, 2. Oké, ik ga zo even 10 wisselen. Want anders kan je zien waar ik ben en jij kan zien, of ik kan zien waar jij bent. Fair gaan enough. We het iets spannender maken. Dus heel veel succes. Mogen we de beste winnen. Je hebt ongeveer, 2 minuten al voorsprong. Ik ben nog niet eens geland, dus top. Ja, anders dans ik wel even gewoon hier midden in het veld. Nee, spelen. Oké. Jij bent de baas. Je mag van mij best winnen hoor, Don. Oké, ja, dat is wel fijn. Als je maar wel met dikke voorsprong wint en niet op 1 launchpad of zo. Ik heb nu 4 launchpads en 3 bouncers, dus ik ben onderweg. Kijk hem even tekeer gaan gewoon. Ik heb nog helemaal niks, dus dat is een lekker begin van de dag dit. Hey, lekker. Ja, maar het is hoofdzakelijk kistjes zoeken. Deze ben ik wel nodig straks. Ja, over begin van de dag gesproken. Ik neem af en toe wel even een slokje van mijn koffie, als je het niet erg vindt. Geniet ervan. Wat voor koffie heb je? Mijn bril zit in de weg. Wat zit in de weg, zei je nou? Mijn bril zit in de weg. Ik kan blijkbaar niet koffie drinken en een bril op hebben. Uh-oh. Tik die tegen... Ja, hij tikt hem tegen het montuur aan. Madon, je gaat nooit wat ik al heb. Jij hebt al een double barrel? Nee. Die is te makkelijk. Oh. Wel een wat moeilijker item. Nee, ook niet. Dammit, wat heb je dan? Ik heb al een groene suppressed SMG. Oh ja, die is ook wel heel specifiek. Ja, daar ben ik wel heel blij mee. Ik had trouwens met Joost... bij Joost zat er een paarse guided missile launcher in. Oh, zuur. Ja, het moet per se geel zijn natuurlijk. En toen zei ik tegen Joost... Nee, ik had hem echt paars gemaakt, hè. Dus echt... paars, die zijn gewoon super moeilijk te vinden. Die moet je uit een kistje krijgen. Dus ik zeg tegen Joost, ik ga... Oh my god, gouden guided. Nee joh. Jup, uit een kistje in Jing Junction. Nou, had ik toch maar... Ja, ik heb hier een grijze suppressed SMG gevonden. Oh. Heel fijn dit. Oh, ik heb wel stinkbommetjes, dat is wel fijn. Maar dit probleem had ik dus ook tegen Joost. Ik zei tegen Joost van, ja, ik denk dat die guided missile, die wordt echt moeilijk te zoeken. Die gaan we nooit vinden. En bam, ik gooi het kistje open. Klets, ja hoor. Gewoon gelijk. Paarse guided missile launcher. Nee, maar dat was wel mazzel heb. Je mag gewoon ook ballonnen openen straks, hè? Dus dat, ja, tuurlijk. Dus dan gaat het allemaal een stuk sneller. Nou, ik ga eerst wel even aan de haal met een paar lama's die ik vind. Ik denk dat inderdaad... Oh my god. Dit item is ook altijd zo verschrikkelijk om te vinden. Portaforts. Kaals, ik laat ze er tegenwoordig uit. Ja, ze zijn wel lastig te vinden inderdaad. Ja, dat is echt gewoon niet leuk om portaforts zoeken. Dus portaforts zitten er gewoon niet... Paarse guided! Dit meen je niet, ook nog! Oh, ik heb nog geen enkele guided gevonden, joh. Yep, paars ligt hier ook gewoon nog eventjes. Nou, tot verdikke me. Ja, dit is bingo, hoor. Ik bedoel, dit is geluk. Ik riep geen bingo. Nee. Pas nou. Ik heb bijna wel alle launchpads, dus daar ben ik al blij om. Dat ik heb er 8 en zo. Op moment 2 campfires van de 8. Wat is jouw manier van spelen? Ik vraag het regelmatig. Ben jij eerlijk? Zeg je waar je naartoe gaat of wil je een beetje geheim houden alles? Ja, het maakt niet echt uit waar ik naartoe ga. Ik bedoel, jij zit toch aan de andere kant van de map. Dus ik kan wel gewoon vertellen waar ik mee bezig ben. Ja, je wil niet weten hoe snel ik Joost tegenkwam hoor binnen no time. Oh, echt? Oh nee, ik zat er wel aan te denken om een beetje in de zuidoost te blijven, omdat er heel veel rifts zijn. Dus dan kan je van locatie naar locatie.
Lekker doorgliden. Ik kan mijn stinkbommen kan ik afvinken. Oh, lekker. Dat is ook een vervelend item. Ding. Even kijken. Deze binnen. Nou ja, Don, ik hoef nog maar... ik hoef ook nog maar inderdaad één stinkbom. Maar wacht eens even. Ja. Jij zit in het andere team. Ja. Wat nou als ik jou kill? Dan ben je al je items kwijt. Die telt niet. Oké. Nee, dat zou wel te mooi zijn. Oh, dat zou echt een stunt zijn. Ik heb... Ja, jammer dan. Je bent dood. Ja, inlever alles wat je hebt. Ja, jammer. Moet je net bingo roepen keihard, joh. Word je neergeknald. Ja, oh, mijn laatste item. Bingo. Oh. Ja, hoe zuur zou dat zijn, gewoon. Nee, dat had ik trouwens wel even moeten vermelden. Dat was misschien wel handiger geweest. Oké. Maar op zich, het was een leuke geweest. Dan wordt het hardcore bingo, weet je wel. Ja. Ik heb nog geen item dubbel gevonden. Nee, ik zit nu even te twijfelen of ik naar Lucky Landing ga of naar rechts. Ik heb een dubbel item gevonden. Nee, joh. Ja, zou ik hem laten liggen of zou ik hem meenemen? Geen idee. Denk je dat ik aardig of netjes ben? Of denk je dat ik hem misschien elders in de buurt verstop? Nou, jij bent wel... Oh, ik heb de blauwe revolver gevonden. Nee, joh. Yeah, baby. Oh my god. Die is nogal best moeilijk. Ik dacht echt, die ga ik echt niet vinden, joh. Maar, got him. Waar heb je hem in gevonden? Hij lag gewoon op een tankstation. Oh, tuurlijk. Geluk is weer met de Don, hoor. Ja, en ik heb hier ook al een ATK, maar die kan ik nog niet pakken. Ja, weet je hoe lullig het zou zijn als iemand gewoon alle ATK's in een bepaald gebied sloopt om er ergens eentje te verstoppen en dat hopelijk de laatste is. Zo, ja, inderdaad. Oh my god, dat is echt briljant. Gewoon ze allemaal van de map afrijden. Hey, goedjes. En de rest hou ik allemaal voor mezelf. Ja, ballonnen zijn ook echt hartstikke waardevol. Nee, ik heb denk ik echt hetgeen wat jou nu het meest... Waar jij nog het meeste tijd aan kwijt zou zijn. Maar ik denk dat ik nog het meeste tijd kwijt ga zijn aan een blauwe revolver. Ja, daar had ik ook echt nare verwachtingen over. Maar nou, het valt gelukkig mee bij mij. Ah, oh, ik kom een groene SMG tegen in plaats van de Silenced. Oh, weet je wat nog veel moeilijker is trouwens? De blauwe. Ja, oké. Ja. Die is echt heel zeldzaam. Ik heb je daarmee gespaard. Ik wou eigenlijk eerst blauw doen en ik weet je wat ik net vond? Ook nog een blauwe namelijk. Oh mijn god. Oh nee, ik heb hem wel gevonden. Ik heb hem. Nee, serieus? Ja, ik heb hem. Oké, dat gaat betekenen dat ik hoogstwaarschijnlijk deze ga verliezen al. Waarom heb jij dat stomme ding al? I don't know. Goede lootplekken. Ik tref het wel hier. Waar ben je dan? Paradise? Ja, hoe zeg ik dat? Rechtsonder in Fatal Fields heb je dat tankstation en dan nog verder rechtsonder... Ja, dat dorpje. Dat naamloze dorpje. Nee joh, waarom zit dat daar? Dit is echt een briljante plek. Er zijn hier zoveel kisten. Yep. Had je hem uit de kist gekregen? Kist of hij lag hier gewoon in zo'n verdiepingje. Ik weet het even niet meer zo. 1, 2, 3. Oké, nou dat wordt de revolver hunten. Dat wordt nog wel een zoektocht. Als ik de revolver heb, dan heb ik een voorsprong op je. Dat denk ik ook wel. Guided heb ik al binnen. Ja, die guided heb ik nog niet. En dat gaat mijn nare worden, denk ik. Ja, ik zit nu in Pleasant, maar dit is ook gewoon drama loot, joh. Pleasant is inderdaad helemaal niet zo goed als mensen eigenlijk denken. Nou, in game vind ik het altijd wel een hele chille plek om te landen, als ik heel eerlijk mag zijn. Ja, oké, fair enough. Maar dat is meer... Als je alles voor jezelf hebt. Ja, ook, maar je hebt in Pleasant gigantisch goed overzicht. Als je in een gevecht zit of noem maar op, je kan heel snel zien waar iemand zich bevindt, hoe iemand loopt, wat iemand doet. Er zit een logica in Pleasant, vind ik altijd. In andere steden moet je altijd heel goed opletten, want stel dat iemand nog in je rug zit of zo. Dat heb ik bij Pleasant nooit. Dat je toch altijd naar de achterkant van die huisjes neigt. Het is inderdaad een afgesloten, ja, hoe zeg ik dat? Gebied. Gebied, ja, inderdaad. Want mensen erbuiten die gaan er niet zo gauw daar naartoe. Nee, maar als je Pleasant uitloopt, heb je wel heel veel mogelijkheden om ergens naartoe te gaan. En dat is wel echt super chill. Klopt. Zo, hier naar beneden. Oh my god. Oh, ik heb de sod af met een paars. Echt? Zure dingen. Oh, dat is wel zuur. Wees blij dat de guided niet paars is. Dan had je nog een veel moeilijker probleem gehad. Dan waren we nog wel drie keer een playgroundje aan het doen, Dom. Daar ben ik dan ook bang voor.
Even kijken. Is dat wel eens voorgekomen dat het gewoon zo lang duurde? Ja, 70 minuten heb ik er al in gehad. Jezus. Ja, dus moet je nagaan. De mogelijkheden zijn er. De wonderen zijn de wereld nog niet uit. Jij zei Porterforts zijn moeilijk te vinden. Nou, ik heb er nu echt al 5 gevonden of ja, zo. Ja, ik heb er ook al 2 gevonden deze keer. Maar daar liep ik zelfs ook al een keer stuk op de Porterforts. Maar Joost kon 2 items niet vinden. Die is ik gewoon... heb genoeg launchpads om je even te onderbreken. Ik heb het nu 12. Oh, nu al? Ja, er zaten er opeens 3 of 4 in één lama. Oh, wat? 3 in 1 lama? Ja, zoiets. Oh, mijn hemel. Oh, trouwens mijn derde paarse guided. Maar, nee, Joost die kon 2 items niet vinden. Die is echt gewoon de hele map door gaan crossen voor ballonnen. En op de duur is hij gewoon nog 20 minuten daarna doorgegaan. En had hij uiteindelijk nog niet de items. Zeiden van, oké, kap ermee. Toen gingen we nog een playground doen voor hem. En letterlijk de eerste 2 items die hij uit de ballon haren waren de 2 items die hij miste voor zijn bingo kaart. Oh, ja, maar dan ga je er ook een hekel aan hebben, hoor. Oh, maar ik moet zo hard lachen. Hij zei, je gaat nooit wat ik in mijn eerste ballon vind. Ik zei, nee, dat weet ik ook niet. Ik zei, zeg het maar. Nou, bam, zegt hij, alsjeblieft. Ik zei, oh, nee, je om niet. Om te janken. Ja, precies. En daar had hij ze gewoon. Ik vond het wel GG. Ik kan die campfires uithalen uit deze vending. Hoeveel moet ik er hebben? 8. Nou, komt er goed uit. 1, 2, 3. Zo, die kan ik afvinken. Ik kom trouwens ook echt kanonnen veel Portforts tegen, zeg. Blauwe vending. Ja, oh, yes! Zit hij daarin? Nee, bouncers. Oh, nou, oké, fair enough. Dan ga ik ook mee akkoord. Weer een sword off met een paars. Oké, okay, bouncers complete. Oh, wat de hel? Er zit hier een ballon in dit huis. In het huis? Ja, in dit gebouw zit gewoon een ballon geglitcht. Hij stond er wel buiten, alleen de ballon zelf die stak naar binnen toe. Hey, bedankt voor de titel, hè, Don? Nee. Hey, alsjeblieft. Nee. Bingo spelen. Ik denk dat ik het beste kans ga maken in Tilted Towers op de blauwe revolver. Oh ja, goeie. Tilted Towers is niet de plek voor legendary items, kan ik je al vertellen. Alsof ze hem daar gewoon altijd hebben uitgehaald. Al het goud is weg. Ik ben nu vooral gewoon naar kisten aan het jagen. En ik weet niet of dat een juist besluit is. Ik hoor weer een ballon. Ik hou me slim stil. Ik denk dus dat het niet slim is wat ik aan het doen ben, maar ja. Ik zeg helemaal niks. Oh, nu ben je opeens... Oh, nee. Oké, je zoekt alleen nog maar legendary items, toch? Ik heb nog een blauwe revolver. Meen je niet? Ja, ik kwam er nog één tegen. Ah, nou, vervelend dat ik niet kan zien waar je staat, hè? Nou ja, ik ben ook best ver weg, dus... Ik weet niet of het ook zin heeft. Ja, je kan hem meenemen. Dat is wel geniaal eigenlijk. Ja. Stel dat ik hem vind. Oh my god, hè. Kijk, stel dat ik hem vind, hè. Dan, ja. Dan gaat het heel snel voor mij achteruit ineens. Dan hoef ik nog maar 2 items, Don. Dan is het klaar. Ja. Nou, zullen we het daar maar even niet op houden. Ik wil gewoon even positive mindset. En gewoon zitten, ja. Ik maak nog kans om te winnen. Don, waarschijnlijk win je. Ik denk dat jij me gaat verslaan. Dat zou wel leuk zijn. Nee, maar dat denk ik echt serieus. Hé, een revolver. Groen. Ik weet niet, ik loop nu eigenlijk door het nieuwe gedeelte heen. Ik heb nooit echt zeg maar de moeite genomen om alles eens een keer goed te bekijken. Daar heb ik nu wel de tijd voor. Ik heb alle tijd om alles te bewonderen. Je mag ook foto's maken hoor, Don. Ga gerust er even achterover liggen. Geniet even van het uitzicht. Vind ik helemaal niet erg. Foto gaat langer mee. Wil je nog een drankje? Je hebt een kopje koffie. Neem lekker gerust nog wat slokken van je koffie. Oh ja hoor. Zet gerustig nog een bakkie koffie. Vind ik ook niet erg. Nou, ik neem meestal wel 2 bakkies per dag. Dus ik ben nog aan mijn 2e toe. Ja, nou ja. Ga ervoor hoor. Ja. Pauzekaarten hebben we niet. Oh, oké. Okay. Nee hoor, prima. Ik wil gerust voor jou een pauze inlassen om een kopje koffie te zetten. Nou, dat zal niet nodig zijn, hoor. Nee, weet je het zeker? Wil je niet anders nog even een broodje smeren of zo? Bakkie Krusli? Nou, ik heb een ontbijtkoek naar binnen gewerkt. Oeh, lekker. Nou, 2 huizen gehad in Tilted. Nog geen revolver rijker. Ja, alleen een groene. Nog 4 bouncers. Dan heb ik die ook compleet. En dan ga je hunten voor de gouden wapens. Nou, daar was ik eigenlijk al constant mee bezig. Alleen niet succesvol.
Oh, dat is zo zuur. Denk je eindelijk, yes, ik kan even kaart knallen. Nope. Yes! Wat heb jij? Stinkbommen compleet. Oh, nice. Nu hoef ik echt nog maar 2 items, Don. Oh, nou ja, launchpads. Maar launchpad, laten we eerlijk zijn, die vind je wel. Ik moet niet meer dit gaan doen. Ik moet gewoon op zoek gaan naar ballonnen. En lama's. Het is echt zinloos wat ik nu aan het doen ben. Zou het nou, dan speak of the devil. Een ballon met 2 rifts erbij. Komt dat even goed uit. Ook nog 2 rifts. Oh, dat is chill. Ik heb, geloof ik, bouncer pads compleet. Nee, god, ik mis er nog 1. Nou, je mag wel eentje voor mij hebben hoor, als dat je laatste is dan. Ze komen altijd in setjes van 3, dat is het punt. Ik gun je er nog wel eentje hoor. Ik heb er namelijk al meer dan 25. Je mag mij eentje van mij hebben, dus ik ben wel een eerlijke verliezer. Nou, je staat nog steeds voor wat dat betreft, dus ja, dat is waar. Kan je goed tegen je verlies trouwens met spelletjes? Oh nee. Tenminste, bij dit maakt het me niet zozeer uit, maar als ik echt gewoon, als ik weet dat het om iets draait en dat ik echt mijn best doe, dan kan ik er nog wel eens zuur om worden. Potje risk? Ja, risk. Ik weet niet. Vind ik ook wat meer vriendschappelijk. Echt? Ja. Ik kan zo competitief zijn in risk. Ja, maar ik ben niet goed in risk. Dus dat is het klote eraan. Als ik weet dat ik ergens niet goed in ben, dan ben ik al wat meer vergevingsgezind ermee. Oké, wat is jouw beste spel waar je mee speel je veel bordspelletjes? Af en toe. Wat is dan je lievelingsspel, als ik vragen mag? Het ligt eraan met hoeveel mensen. Ik heb trouwens mijn bouncer pads compleet. Nee, ik vind risk vind ik inderdaad wel heel leuk. Is wel heel tijdsintensief. Maar bijvoorbeeld dat Black Stories, dat is dan niet zozeer een bordspel, maar dat zijn gewoon een paar kaartjes. Dat vind ik ook wel heel erg leuk. Mm-hmm. Levensweg vind ik heel erg leuk. Ja, zo, dat is een gouden ouwe. Ja, ik weet niet, ik vond hem altijd wel leuk om te doen. Ja, ja, ja. Mensen erg hier niet, is ook altijd wel geinig in te erg. In een, ik vind Rummy Cup nog wel eens geniaal. Ja, inderdaad. Ook zo'n gouden ouwe is dat. Nu zullen ze de vragen, hebben ze daar ook een app voor? Ja. Ik heb trouwens wel echt een leuk spel. Als je een keer hier bent, moet je maar eens een keer meespelen. Maar dat is Ticket to Ride. Die is zo geniaal. En dat is echt met saboteren en weet ik wat en noem maar op. Je moet dan een soort van yes! Sorry, dat moet je niet goed. Ja, nou ja, dat klinkt wel goed. Dubbel pumpy goud. Uh-oh. Dus nu wordt het alleen nog de zoektocht voor de revolver. Ik denk dat ik toch maar eens een uitstapje ga maken naar Junk Junction. Nee hoor. Je moet dus een treinrails aanleggen door Europa. Maar je mag maar een aantal treintjes neerleggen. Je hebt een maximaal aantal treintjes en noem het maar op. Dan leg je dus een rails aan en dan moet je dus bepaalde, als je een bepaald verbinding hebt, bijvoorbeeld tussen Amsterdam en Berlijn of zo, dan krijg je daar een aantal punten voor. Maar je hebt ook een aantal missies die je moet leggen. En als je die niet legt, dan wordt dat weer minpunten. En als je een bepaalde lengte van de trein haalt, dan krijg je dus weer extra punten. Ja, is echt. Hallo? Hey. Ik ben disconnected. Jij was echt lekker aan het praten en het was echt van, hallo, Vincent, hoor je me nog? Ja, zo begon ik dus ook. Ik zo, hallo, Don, ben je er nog? Ik hoor je niet. Don, hallo. Helemaal kut, ik ben eruit geknikkerd. Oké, je kan nog wel checken wat je items waren? Ja, ik heb het gewoon afgestreept. Ik was voor het laatst bij Wailing Woods, dus ik spring hier zo snel mogelijk weer. Was je daar al? Ja, met een rift kom je snel. Wat een vliegende man ben je ook. Alleen ja, de reden dat ik hier kwam waren echt 2 ballonnen en 2 lama's, maar die staan er nu niet meer. Oh, maar dat geeft niet, Don. Ik hoef alleen nog maar 1 revolver en nog maar 2 kampvuurtjes. Maar ik heb de rest van de items natuurlijk niet meer in mijn inventory. Oh god, ja. Maar laten we eerlijk zijn, we zijn eerlijk tegen elkaar. Ja, dat wel. We gunnen elkaar de winst. Wat dat betreft nog 1 bouncer en dan kon ik die ook afvinken. Eerlijk zullen we alles delen, ook patatjes. Nee, je blijft van mijn patatjes af. Oh. Don, ik kan wel echt heerlijke patatjes maken. Dat geloof ik. Echt heerlijke patatjes. Dus als je een keer bent, maak ik voor jou heerlijke patatjes. Ik wil wel patatjes. Verse patatjes. Nou, daar gaan we. Zoek toch naar de revolver. Waar was jij dan? Ja, ik was Tilted. Nou, nu heb ik nog een keer Tilted. Ja, in dat opzicht wel, ja. Oh, wat lekker. Nou, kom maar meteen met een blauwe revolver of zo. Dat zou echt top zijn.
als je terugdenkt aan vroeger, wat is dan jouw meest favoriete game? Toen mijn eerste eigen gekochte spel, dat was op de PlayStation 1, dat was Driver. Dat vond ik wel heel erg leuk. Ik denk dat mijn meeste tijd, sowieso als ik kijk naar series, zou het Pokémon zijn geweest. Oh ja. Harvest Moon heb ik echt kapot veel meegespeeld. Toen ik een jong joch was, speelde ik al Quake. Ja, oh ja. Maar dat mijn open omen die hadden dat. En ik was gewoon meest frem. Nee, is voor onze oudere kleinzoon. Ja, precies. Dus ja, eigenlijk de consoles die... Jackpot! Wat heb je? Blauwe revolver. Shit. Ik hoef alleen nog maar campfires. Oh my god, die kan je zo vinden. Lama's! Precies. En natuurlijk de eerste Mario op de Game Boy. Oh man. Oh ja, natuurlijk. Alles in zwart-wit, pixelachtig is niet normaal. Gewoon, dat is echt gewoon bizar. Ja, ik moet wat dat betreft ballonnen hebben. Alleen, ze spawnen elke keer zo ver weg van me. Ja, nou ja, ik heb hier nog een ballon. Ik zou hem gewoon even openen. En dan heb ik helemaal een toren gemaakt om te kijken met een launchpad waar ik het beste... naartoe kan ballonnen. Ja, precies. Ik kon er gewoon geen één zien. Nog een kampvuur? Ja, nog eentje. Oh, hou nou op. Ik maak het spannend. Ik moet nog steeds die heavy en die f***ing andere rocket launcher. Dat gaat hem echt niet worden. Straks heb je hem. In één keer. Stel dat je nu in één keer een guided vindt. Dan hoef je ook nog maar eentje. En dan hoeven we allebei moeten we racen voor een ATK. Dat is dan ook wel weer zo. Jij mag de ontmoetingsplek aangeven. Waar wil je meeten? Oh, dan moet je daar met een ATK naartoe rijden? Ja, zou dat leuk zijn? Dat klinkt wel lachen. Okay. Noem eens een gekke plek. Midden op Loot Lake. Op dat huis, bovenop. Bovenop dat huis. Oké, is goed. Nou, kom jij eens naar beneden. Don, ik wil je niet opjagen of zo, maar ik heb de laatste. Je bent me aan het opjagen. I've got him. Wat je wel van mij nu mag doen als je wil, maar dat is aan jou. Van mij mag je al een ATK pakken en mag je daarmee rondrijden. Op zoek naar ballonnen. Oké. Ik hoor net een ballon, dus ik heb nog hoop. Ik moet hem even uit de lucht schieten. Schiet op! Pomp op die ballon! Oh, ik ga op de ballon landen. Oh. Nee. Misschien moet je hem kapot hakken van boven. Zou je dan doodvallen? Nee, ik land nog op bomen, maar ik ben er wel op. Ik vraag me af of je kan hem wel dood hakken, zou vallen. Inderdaad. Kijk, ik heb hier een rift. Als ik geluk heb... Ja, double barrel. Zie je hoeft nog maar één ding! Toltje! Oké. Don, wil je stoppen? Je jaagt me nu echt de stress in. Ik kan niet meer logisch denken. Sorry. Ik hoef alleen nog maar een etiket te vinden. Oh my god. Nee, joh. Oh, ik heb hem! Je hebt een etiket? Oh god. Dan, maar dat gaat me in Junk Junction, hè? Dus jij bent nu van Junk Junction aan het karren richting Loot Lake? Ja. Oh, shit. Ik rij nu bij een motel. Oh, maar wacht, ik moet nog boven op het huis bouwen. Ik ga even doorrijden, trouwens. Als ik nog moet vliegen, of moet bouwen, ik moet nog het water overbouwen. Ben ik nog wel even bezig, trouwens. Oh, Don, er staat een ballon bij Loot Lake. Oh, zal je zien dat hem dan is, hè? Ja, er staat hier een ballon bij Loot Lake. Ik had eerder op mijn ballonnen moeten jagen. Oké, ik heb een launchpad. Zou ik eens voor je kijken wat erin zit? Je moet alleen nog je guided, hè? Ja, alleen de guided en een ATK. Nee, hier zit geen guided in. Nou, Don, ben er bijna. Heel fijn. Kunnen ballonnen ook verdwijnen? Nee, toch? Als je in je handen klapt, ben je Hans Kazan. Nee, maar ik zag serieus een ballon hier ergens bij Wailing Woods in de bomen. En hij is nu gewoon footsie. Zou ik wat zeggen, Don? Nou. Bingo. Ja, ben je op Loot Lake, op het huis? Op het huis. Getver de getver. Nou, dan kom ik er wel aan. Jup, ik sta hier heerlijk te chillen. Met mijn kar en mijn launchpad. En 9 campfires trouwens. Ik val dood. Nou, dat maakt dan toch niet meer uit. En hier is je blauwe revolver. En je stinkbommetjes zijn er maar 3, maar ik had er al, die had ik al gecompleet. Ja. Bingo! Ja, hartstikke goed. Nu mag je oprotten. Oh, ja, bedankt, hè. In de boom. Oh, shit. Hier. Naar de andere boom. Ah, jammer.
Damn it. Nou, mensen, bedankt voor het kijken naar deze nieuwe Fortnite Bingo video. Hopen voor je hem leuk. Smees even op duimpje omhoog. Mocht je meer video's van Don willen zien, ga dan even naar Don's kanaal. Linkje staat bovenaan in de beschrijving. Hopen zie ik jou de volgende keer weer bij een nieuwe bingo. Don, bedankt voor het meedoen. Alsjeblieft, hè. Ja, top. Tot de volgende keer. En ciao.